De waarde van Pine is het gevoel van leven. De waarde van Pine is het tegenovergestelde van niks. Maar het is ook een soort van inzet. Het is iets wat opofferen wordt. Iets wat zelf kunt brengen, want het komt uit jezelf. Pine is wel iets wat zelf ervaart. Wat zelf kunt modelleren. Wat zelf een plekje kunt staan. En het is voor sommigen extremers is het een manier om controle te krijgen. De prijs die is betelst voor het uiteindelijke genot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ik zei zoals voor de grap dat ik een bijzondere relatie met Pina. Ik denk wel dat dat te meidje het mij hoe je hollen in elkaar zitten. We praten als meestal vaak over nature versus nurture. En hoe je in elkaar zet binnen ten opzichte van wat je mij maakt of hoe je opvoed bent. Ik denk wel dat dat vanuit het betiertste zijn, het zitten. Voor mij is bewegen altijd een soort van copingmechanisme, een manier om te gaan met de wereldwest. En ik geef mij mijn uitdagingen, mijn problemen om tot te bewegen. Toen ik een jaar of 10 weer, dat wie ik echt een oorgangsfase. Ik hier op Diederen belegerde squal in Klas Oerslein. Maar dan weer een Lietse squallen, dus ja, dan is het lastig om ontsluiting te vinden. Nou, in de halfde ben ik naar middelbare school gegaan. Ik werd toen heel erg bezig met bewegen. Met afleiding. Squallen weer makkelijk. Daar hoefde ik me net echt mee bezig te houden. Dus ik zag de uitdaging op een andere manier. Ik kreeg in mijn hele jeugd problemen hoor, maar op het moment dat ik net genoeg uitdaging kreeg, dat zich uitte in driftigheid, in frustratie. Oké, ik moet een manier vinden om zelfexpressie te doen. Jullie Valentijn was de man die daar net voor zat. En daarmee kunnen we aangeven met deze tijden dat de omstandigheden wat nog hier op de hele in ieder geval behoorlijk zwaar zijn. Jongen. Nou, steek even iets maar dan. Oké, kom op, schroeien. Actie, jongen. Daar ben jij nog even bij. Groeien.
is zijn moeder en vader mij ophalen van de BSO? Nee, mama die haalt je op bij de BSO en dan breng ik je naar Florian. En dan ga jullie daar lekker gezellig doen. Goed idee, hè? Goed. Deal? Kan een kus? Ik ga trainen. Boos. Een kus voor jou. Beetje lief zijn voor mama. Schatje. Doei. Straks. There's so much knowledge out there, so much information, so many ways to get better. And we make so many mistakes. We're the product of our mistakes. And oftentimes the lesson is sitting there right in front of our face. It's there to be learned, but we miss it, or we don't pay attention to it, or we think we know better until it punches us in the face. Ik wie een Ier of 16 en toen werd ik opgehaald door de politie. Ze kwam ik terug te halen. En mijn behoefte om ergens bij te jaren, die kanaliseerde ik behoorlijk in op een verkeerde manier. Ja, dat weer wel een schok van mijn ouders, schok van mezelf. Het wie net kattenkweeën. Er ben ik net hele erge dingen gebeurd, maar dat valde zoals dat vroeger ging. En ik weet dat het nodig ik nog steeds maar wel een haltstraf op. En ik moest naar Ljouweta. En ik kwam daar in een soort van klasje en dat had een periode dwarren. Omgaan met agressie. En ik zeg erom heen en dat wie alle die jongens uit de buurt. Maar ik hier wel zo van oké, is dit helemaal de keuze die ik wil matchen? Dat gebeurde weer wel een wake-up call. En dat had eigenlijk een hele duidelijke wending jongen de rest van mijn leven. Thing to learn is that we have so much to learn. We all do. And we can learn from school and from people and from experience. Je krijgt natuurlijk straf en terecht. Huisarrest en dat soort dingen. Maar het jonkje, want dat wist dan eigenlijk nog, die jonge man, die had nog steeds wel die drang om iets te doen. En dus ik mocht naar de sportschool. Volgens mij gang ik 3 keer in de week mocht ik daarheen. Ik deed krachttraining, die mij aan het kickboksen en dat nieuw ritme ontleven. Dat ik hier daar hoor hele oren gesprekken met de meesten die daar roeren. Voor mij weer een zaterdag mannen. Ik weer aan het trainen weer. En dan weer ik herinner hem als een beer van een kerel. Iets van Indonesische afkomst. Die man heette Wolf. En Wolf zei ze mij van, wist dat was Thomas de man. Thomas bij de mariniers. Nou, dat vond ik een heel raar idee. Maar op een soort manier is dat in de psychebloemen hing je. One shot at this gig right here. Hosanna. Hosanna. Eureka. Is wel pittig. Want merk je nou aan de hand van
die blessure, dat het minder is ten opzichte van die anderen dan normaal? Ja, het is voornamelijk in de plantair flexie dat ik iets wat blijft hangen. Precies. Nou ja, dus op zich... Zou dat moeten kunnen? Ik moet natuurlijk even een beetje voelen. Op zich staat natuurlijk direct op die pace. Ja. Gisteren was het wat erger, had ik wat meer last van, maar vandaag is het wel weer op het normale niveau waarvan ik zou zeggen, morgen kan ik weer even een rondje lopen. Weer, zakken. Ik schaakte me op 20 september 1990 dat ik de Van Gent kazerne in Rotterdam binnenran. En ik zal net zeggen dat ik daar direct stuur zie. Maar het joeg de jongen die op ziek weer naar een uitdaging, joeg dat een paar weer flinke handvatten. Ik heb die opleiding net per se als leuk ervaren. Daar heb ik hier nog net wat bedoeld. Maar ik wie wel te koppig om te stoppen. Even het gevoel van je wil ergens bijjaren. En je wil bovenop een berg staan, letterlijk of figuurlijk. En je wil iets bereiken. En dan na een maand of 6, dan marcheer je daar naar een Finex, een final exercise. En alles stond daar dan. En dat boefje van Jelle, dat wordt in 6 maanden een man. Ik weet nog dat ik wel een trintje litten had. Dat ik het best wel heftig vond. Om voor het eerst echt dat gevoel te hebben van opoffering. En daar dan een soort van payoff van te hebben. Dat je iets bereikt hebt. Ik wil het gevoel dat van mijn heid, dat die ik oors naar mijn gang zijn. Dat hier natuurlijk ik met mijn eigen gedrag te maken zit. Dat werkt gaat ontspannen. 5 naar beneden, 5 naar boven. Ja. Ja, gaan we 3? Gaan we 2? Gaan we 2? Anders is het nu al op. Nou, het is niet best. Even slow. Ja, dat was ook zo, ja. Dat is wat Ja, je kan er nog niet uitbeuken in de laatste stukje. Dank. Ja, maar dit is dus uit de comfortzone. Zeker, zeker. Oh ja, langzaam, sorry. Goed zo. Ja, komt die laatste ook nog. En push, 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 push. Good. How do I deal with setbacks, failures, delays, defeats, or other disasters? I actually have a fairly simple way of dealing with these situations, summed up in one word. Good. Mission got canceled? Good. We can focus on another one. Didn't get the new high-speed gear we wanted? Good. We can keep it simple. Didn't get promoted? Good. More time to get better. Didn't get the job you wanted? Good. Go out, gain more experience, build a better resume. Got injured? Good. Needed a break from training. Got tapped out? Good. It's better to tap out in training than to tap out on the street. Got beat? Good. We learned. Unexpected problems? Good. We have an opportunity to figure out a solution. That's it. When things are going bad, don't get all bummed out, don't get startled, don't get frustrated.
No. Just look at the issue and say, good. Now, I don't mean to say something trite. I'm not trying to sound like Mr. Smiley Positive Guy. That guy ignores the hard truth. That guy thinks a positive attitude will solve problems. It won't. But neither will dwelling on the problem. No, accept reality, but focus on the solution. Take that issue, take that setback, take that problem and turn it into something good. Daar gaan we rechtsaf buigen. Back on the line en tik. En weg. Tik, tik, tik. Netjes. Ga hem halen, hè. Tik, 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 tik. Op een bepaald moment wilden we een bekendmaking voor de testweek van de bijzondere bijstandseenheid. En dat is een antiterreur-eenheid van het Korps Mariniers. Ze noemen het Korps Mariniers een elitekorps, maar de elite had ik een elite. Nou ja, als je zo'n kop haalt als ik, dan word je daar wel graag bij. Hè. En dan meldt hij je om voor een testweek. Dat is de 4e week van mijn leven geweest. Ik zie het bij de mariniers in een tijd dat 12 vliegtuigen in de Twin Towers vliegen. En ik weet nog dat ik op de kazerne zit en dat op de televisie zeg. En eigenlijk wel vrij vlot terug hier van dit ik van mij. Geeft het best wat gevolgen aan. En dat ik wil mij spelen in een soort van drang om bijvoorbeeld zo'n BB-opleiding in te keren. Van de verraad verloren. En ik had wel een verantwoordelijkheidsgevoel gewoon van ik wil er wel een bijdragen. Op een bepaald moment wie ik op oefening. We kregen een opdracht en dat wie volle geweld. Ja, ik viel wat in de reg. En eigenlijk werd het helemaal mis. En achteraf bleek dat we een dubbele hernia opbrand. En dat zorgde voor een soort van rust. Dat je even niet goed kan nadenken. Wat ga ik met mijn lief doen? Maar ik van ja, wat ga ik eigenlijk met de rest van mijn leven doen? Toen heb ik de keuze maken om uit dienst te willen gaan. Ik ging van de vrouw toe met de mariniers en heel veel avonturen naar squallen. Wat een uitdaging op zichzelf weer, maar net genoeg. Ik heb die fysieke prikkel nog nodig. Yes, kom op. Pas erop, Lucie. En nou is de eerste weg, hè? Kom op. Yes. Ah.
You are not in a fight. I admit it. I equate life to a fight. I do. You're not in a fight until there's pressure, resistance, overcoming something. Otherwise, it's just... Een hele triathlon is van heel veel mensen misschien wel de ultieme uitdaging. Het is 3 onderdelen die op zichzelf al een enorme uitdaging binnen achter elkaar aanzetten. Een hele triathlon is een hele fysieke inspanning, maar het is een mentale uitdaging. Het zul je confronteren met je eigen zwaktes en het zul je de keuzes aan om die zwaktes te winnen of er onttat te aan. The Titan, to be the Viking, to be the warrior. It has to be inside you. Dat betekent net dat we net nadenken hoe opjaan. Ik geloof daar ik net in. De meesten zeggen opjaan is geen optie. Opjaan is altijd een optie. En het vermogen om met die realiteit om te gaan, maakt het hoe succesvol dat je erin gaat wezen. Tot nu toe is net finishen nooit een optie geweest. Dat is meer dan eerst ten koste van mezelf gaan. Maar er zit een kronkel in mijn kop die dat net kent. Ik begon me al vrij snel te hechten aan de sport zoals die wie. Ik hier er heel snel een soort van klik mee. Qua fysiek en qua kop matcht het wel. Dus het is een sport die inzet beloont. Als je consistent hard werkt, dan wil je beter. En dat past heel goed bij hoe ik ben. Dat past heel goed bij die tools die ik bij de mariniers al hier opdien. Qua discipline en qua motivatie en qua zelfexpressie zoals ik dat op de middelbare school al gemist hier. En de ingrediënten winnen al hier al. Alleen nog daar weer het al in een soort van vorm geplaatst. En al die potentie weer er. Vanuit mezelf en vanuit de systemen die ik mij kreeg hier. En ik hier daar gewoon een nieuwe vorm van nodig om dat al hier in los te laten. En al vrij snel kwam ik in lietsere regionale wedstrijdjes op het podium terug. En dat je krijgt de juiste prikkel. Dat je krijgt een beetje zo van, dat smaakt het wel lekker. Ik bedoel, stelt het echt wat voor? Nee, niemand leidt wekker waar nou de 8e triathlon in Drachten wint. Maar voor iemand die zo doelgericht is als ik, is dat opeens iets waar je mee bezig kan houden. En volgend jaar is er weer en dan wil ik beter wezen. En ik heb een hier voor om daarmee bezig te gaan. Nou, dat weer spekje van het bekje. Het is mijn test om op Sunday alles uit mezelf te hebben. Maar hoe diep kan ik graven? Sjen hoe diep kan ik gaan? Dat is het. Waar bovenop die letterlijke figuurlijke berg staan. Van waar ben ik in staat? Wat kan ik uit mezelf wringen? Op zo'n hele dag. En dus net alleen nog maar van start tot finish. Maar alles wat er voor en na gebeurt. En de voorbereiding. En het uitrusten.
en die wedstrijd, omdat alle keer goed waren. Dat is een eindeloos puzzel. Ik heb er deels ik nu werk verdiend. Ik help oren mensen bij dat hele proces. Dat vind ik zo'n heerlijke puzzel. Dat is wel het hele plaatsje. Daar zit verbondenheid in. Daar zit vertrouwen in. Daar zit leefdik in. Daar zit kracht in. Daar zit overgave in. Snoeihard op dat fietsonderdeel. Net geen 40 gemiddeld. En daarna de rondjes van 7 kilometer zo in 32 minuten afraffelen. Een fantastische winnaar. Hij ziet wanneer het spaartje naar huis. En Edwin Achterberg. Dat zijn de winners die strijden voor die positie op het podium straks. Dat is mooi, hè? Prachtig, joh. Zo Geweldig. Dit is beter, jongens. Dit is beter. Geweldig. Wat is het? Nienke Elsinga, de naam uit Lelystad, passeert. Hier is Nienke weer voor een rondje.